Man is maar een man, en zwak is hij geboren. Zo gauw een meisje kijkt en lacht is hij verloren. Hij mag een kerel zijn, en wonderlijk verstandig. Een meisjeslachje maakt hem stuntelig onhandig. Ik heb in mijn jeugd dus een dik meisje ontmoet dat veel praatte en weinig zei. Als zij naast me ging staan was het geen gezicht, en het erge was dat ik dat wist. Zij niet, of misschien deed ze alleen maar zo. Dat meisje heette Cornelia, en ze heeft mij getrouwd. Zo werd mijn pech de hare. We gaan een kwart eenmaal, tezamen door de jaren. Ik geef mijn weekloon aan wij, dat noemt zij dan sparen. Als wij tezamen zijn, vervelen wij ons gruwelijk. Maar er is heus nooit mot in ons gelukkig huwelijk. Ik kijk zo wel eens naar de meisjes van u, in het nette natuurlijk, alles in het nette. En dan ga je vergelijken, ja, eerlijk is eerlijk. En de meisjes van u zijn zo fris en zo vrolijk, en vooral zo luchtig allemaal. Dan kijk ik naast en achter me, en dan struikel ik, opdat ik vergeet voor me te kijken. Dan zegt Cornelia alleen bestraffend, pech, kijk uit. Ja, ze begrijpt dan niet dat ik eigenlijk bezig ben veel te goed uit te kijken. Soms kijkt er een zonkje dat daarna in een lach schiet. Ik geef geen krimpje af, ik zeg niets, want dat mag niet. Maar zo een enkele blik mag ik soms wel eens wagen. Dan zie ik benen die de weelde kunnen dragen. Cornelia gaat voor als dikke trouwe wachter. En als ik naast haar loop, loop ik toch altijd achter. Ik kijk de meisjes na en zucht in droom verloren. Dat is de weg van pech, ik ben te vroeg geboren.